Wij krijgen enorm veel vragen van mensen die willen weten hoe het nu gaat met de honden van de horrorfokker in Eersel. En ze maken zich zorgen. Nou ja, die zorgen, die deel ik. In januari werden er 465 honden in bewaring genomen door de NVWA naar aanleiding van handhavingsverzoeken van House of Animals. En nu verscheen in de media op basis van een bericht van Omroep Brabant dat alle honden een veilig onderkomen hebben gevonden. Nou, als je die kop leest, dan zou je denken dat alle honden geadopteerd zijn, maar niets is minder waar. De honden zijn nog steeds op dezelfde plek waar ze in januari naartoe zijn gebracht. En dat zijn opslaghouders en plekken die zijn aangewezen om deze honden te mogen opvangen, verdeeld over het hele land. Dus een veilig onderkomen, absoluut, maar niet zoals de kop doet suggereren, definitieve adoptie. De honden zijn vrijgegeven en ik heb begrepen dat deze week via de site van de dierenbescherming de eerste honden ter adoptie zullen worden aangeboden. En dat gaat echt een enorme klus worden, want 465 honden uit de broodfokindustrie die vaak getraumatiseerd zijn, die angstig zijn, die niet gesocialiseerd zijn, ga daar maar eens geschikte baasjes voor zoeken. Ik denk dat dat nog maanden gaat duren en een enorm grote opgave is. Dan terug naar de 159 honden die daar zijn achtergebleven, want de NVWA heeft niet alle honden meegenomen. Ons bereikte deze week het nieuws dat dierenartsen die daar aanwezig zijn geweest hebben gezegd: wij willen alle honden in beslag nemen. En dat de leiding van de NVWA heeft gezegd: dat kan niet, want er zijn niet voldoende opvangplekken. Ik ben dat na gaan vragen. De opdracht die de NVWA heeft gegeven was: zoek 400 plekken om honden op te vangen. Als ze hadden gezegd: zoek 700 plekken voor honden, dan waren de mensen aan de slag gegaan met 700 plekken. Dus hoe het kan dat de NVWA van tevoren al heeft bedacht niet alle honden in bewaring te willen nemen daar, is mij echt een heel groot raadsel. We kregen ook signalen dat er geen mensen meer werken bij deze fokker. Dus wie er voor die 159 honden moet zorgen? De eigenaren, maar we weten uit het verleden dat ze dat eigenlijk niet doen. Dus ook daar hebben we onze zorgen over geuit en melding gedaan bij de NVWA. Je zou denken dat ze daar heel regelmatig controleren op dit moment. Ons bereiken signalen dat er geen controles hebben plaatsgevonden. Maar goed, ik hoop dat we daar binnenkort andere berichten over horen. 15 maart moet de fokker alle honden kwijt zijn, want dan moet de fokkerij dicht zijn, heeft de rechter bepaald. 15 maart is heel dichtbij. We hebben begrepen dat er inmiddels geen 159 honden meer zitten en je zou hopen minder, maar juist meer, omdat de dieren ook weer puppy's hebben gekregen. Ja, en dat is natuurlijk wel echt een heel erg schrijnende situatie, want ook deze dieren worden geboren in omstandigheden waar je geen pups in wil grootbrengen. Ik kan me voorstellen dat je naar aanleiding van wat ik nu verteld heb nog heel veel vragen hebt. En heel eerlijk, die heb ik ook. Mocht er nieuwe informatie komen, dan ben ik heel snel bij jullie terug. Wij zijn van House of Animals en we doen al een tijdje onderzoek. En we hebben zoveel klachten en we hebben zoveel afschuwelijke beelden ook gezien. Wanneer gaat het stoppen? Ik heb er geen antwoord op. Ik ga er verder niet op in. Maar waarom niet? Want het is illegaal wat je hier doet. Nee, je doet veel meer illegale dingen als er iemand doet. En ik verzet vertrekken. Film eruit. Jan, maar wanneer ga je stoppen? Want weet dat we zoveel beeld hebben. We gaan aangifte doen. Je gaat stoppen. Kan zijn. Absoluut.